Zeeland is nog steeds in de ban van het coronavirus, helaas. Kijk mee naar ons weekoverzicht van dag tot dag in Zeeland de Week. Klokslag 12 uur maandagmiddag moesten alle toeristen weg zijn uit vakantieparken, campings, hotels en jachthavens. Ze zijn voorlopig niet welkom meer om druk op de zorg in Zeeland niet nog groter te maken. En wegjagen van toeristen blijft natuurlijk heel vreemd in toeristisch Zeeland. Voor Sebastiaan Keimel van verhuurcentrum Breskens was het rond de middag niet een alledaagse gang naar de woningen die hij verhuurt op vakantiepark Scheldevesten. Hij moest controleren of er toch niet nog toeristen in de huizen aanwezig zouden zijn. Ik verwacht het niet. Ik bedoel, er zijn geen auto's eigenlijk meer bij de huizen. Ja. Dus ik verwacht dat de mensen dan wel weggegaan zijn. Stel nou dat er iemand is, wat moet u dan doen? Dan heb ik zowel in het Nederlands als in het Engels en in het Duits heb ik het verhaal van de veiligheidsregio mee. Om het aan te geven van kijk, u moet de woning vandaag verlaten. Omdat er vanaf 12 uur een noodverordening van kracht is. En dan ze hier niet meer mogen overnachten. Keimel verhuurt in en rond Breskens zo'n 150 woningen van particulieren. En die waren al voor een groot deel verhuurd voor de komende weken. Nou, eigenlijk heel dit blok, dat was eigenlijk al helemaal volgeboekt. Dat is nu leeg. En dat is nou eigenlijk helemaal leeg aan het worden. In het bedrijf dat Keimel samen met zijn ouders en zijn broer runt, staat de telefoon roodgloeiend. Ik denk honderden. Want alle boekingen die nou voor de komende weken staan, die zijn eigenlijk bijna allemaal geannuleerd of omgeboekt. In zijn ronde langs de vakantiehuizen kwam Keimel geen enkele toerist meer tegen. En het wegblijven van die gasten kost veel geld. Tussen de 150, 175 tot 300.000 euro gaat dit ons bedrijf wel kosten. En dan is het niet het bedrijf zelf, maar dan is het ook de particuliere eigenaren erachter die eigenlijk de huurprijzen nodig hebben. Ouderenorganisatie AMBO probeert de eenzaamheid onder ouderen tijdens de coronacrisis terug te dringen. Veel ouderen zijn nu erg afgezonderd omdat ze een risicogroep zijn. Met een speciale telefoonlijn en online activiteiten probeert de AMBO ouderen zoveel mogelijk uit hun isolement te halen. De ouderenorganisatie maakt zich zorgen over de ouderen in deze uitzonderlijke tijd. De angst is dat ouderen in een isolement raken. Er zijn ouderen die het op zich heel goed maken, die nog bijvoorbeeld samen zijn. Maar er zijn ook ouderen die alleen zijn en die helaas niet naar buiten kunnen. En die mensen voelen zich ontzettend alleen en opgesloten. De AMBO heeft daarom een speciaal telefoonnummer geopend. En duizenden mensen hebben al gebeld met wisselende vragen. Mag ik de deur nog uit om een hond uit te laten? Mag ik mijn raam open doen? Naar toch wat meer intiemere vragen. Mag ik nog seks hebben bijvoorbeeld? Naar ook vragen als mag ik nog op mijn kleinkind passen? Mogen mijn kleinkinderen nog bij mij op bezoek komen? Dus het is eigenlijk van rijp en groen alles door elkaar. Behalve met vragen kunnen mensen ook bellen voor een praatje. Zodat ze zich wat minder eenzaam voelen. Daarnaast zijn er op Facebook initiatieven gestart om de ouderen bezig te houden. Dus elke dag om 10 uur is er bijvoorbeeld live een stoeljogales te volgen. Er staat elke dag een lekker en gezond recept op Facebook. En volgende week gaan we nog meer online spelletjes op Facebook aanbieden. Het telefoonnummer is 7 dagen in de week van 9 uur 's morgens tot 9 uur 's avonds bereikbaar. En voor ouderen met een migratieachtergrond is ook een speciale hulplijn in het leven geroepen door seniorenorganisatie KBO-PCOB. De ouderen worden daar te woord gestaan door vrijwilligers die zelf onder meer een Chinese, een Marokkaanse, een Molukse of Turkse achtergrond hebben. Hij is een kleine half jaar weg geweest. Er moest heel veel gebeuren aan de brug, dus ik ben heel blij dat hij nu vandaag weer teruggekomen is. Het heeft een half jaar geduurd, maar de stationsbrug in Middelburg is weer terug op zijn plek. De restauratie viel een stuk duurder uit dan gedacht, omdat de kankerverwekkende stof chroom 6 in de brug werd aangetroffen. De brug is heel belangrijk. Het is een hele markante brug. Het is ook echt de verbinding tussen station en binnenstad. Heel veel mensen maken er gebruik van. Dus wat dat betreft zal ik ook blij zijn dat hij op 10 april weer goed kan functioneren. Bij een compostbedrijf aan de Lange Herenweg bij Schoondijken heeft brand gewoed in een grote berg afval. Bij de brand kwam veel rook vrij. Volgens de brandweer zijn er geen schadelijke stoffen vrijgekomen. Wel was er sprake van stankoverlast. Dinsdag komt het bericht dat er 150 extra bedden bijkomen in Zeeland voor coronapatiënten. Het gaat om verpleeghuisbedden voor coronapatiënten die niet in het ziekenhuis hoeven te liggen, maar ook weer te ziek zijn om thuis te blijven. In Oostburg waren ze dinsdag al volop bezig met het klaarmaken van deze bedden. Dit is de sluis van de afdeling. De medewerkers verkleden zich hierom in de persoonlijke beschermende pakken. Dus er komen nu 2 medewerkers uit.
En gedurende de dag zullen ze in schema's hier gaan werken. 2 uur lang mogen ze in deze pakken werken en daarna hebben ze even een rustmoment. De afdeling is verdeeld in 1-persoonskamers, 2, 3 en 6-persoonskamers. Daar gaan we nu een 6-persoonskamer op. De tweede verdieping van het ziekenhuis in Oostburg is ingericht als corona-afdeling. Hier werken vanaf vandaag verpleegkundigen en verzorgenden van de thuiszorg. Het wordt zwaar, verwacht de medisch manager. Fysiek door alle beschermingsmiddelen die gedragen worden en emotioneel. Dat hier natuurlijk ook veel zieke mensen komen waar de familie niet op bezoek kan komen. Die een deel daarvan ook uiteindelijk dood zullen gaan. Nou, dat is natuurlijk voor de zorgverleners een enorme belasting, emotionele belasting. Daarom zal er ook een speciaal ondersteuningsteam klaarstaan voor het personeel. Op dit moment heeft de corona-afdeling in Oostburg 8 bedden. Dat kan worden uitgebreid naar 33. En wat doe je als ex-coronapatiënt? Dirk de Korn uit Oost-Soeburg, hij weet het wel. Hij doneert bloedplasma in de hoop dat daarmee patiënten van nu geholpen kunnen worden. Ex-coronapatiënt Dirk de Korne uit Oost-Soeburg doneert bloedplasma voor het Erasmus MC in Rotterdam. Daarmee probeert het ziekenhuis coronapatiënten te genezen. Ik kreeg die oproep toegestuurd van een aantal vrienden. Die wisten dat ik corona had gehad, maar eigenlijk heel weinig last had gehad. Dus die zeiden, misschien is dat iets voor jou. Dus ik heb inderdaad direct contact opgenomen, want ik weet dat er heel veel problemen zijn momenteel. Met heel veel patiënten die onnodig op de IC zijn. Dus ik dacht, als mijn bloed daar iets in kan helpen, graag. In het plasma van inmiddels genezen patiënten zitten beschermende antistoffen. En dat moet toegediend worden aan de patiënten van nu, is het idee. Het Erasmus, dat samenwerkt met bloedbank Sanquin, hoopt dat dat op korte termijn kan. Als alles goed gaat, hebben zij dan woensdag alle testuitslagen en kan woensdag de eerste patiënt behandeld worden. Dat is nog steeds ons streven. Want we zoeken natuurlijk met man en macht naar een middel om dit tegen te gaan. En antistoffen van mensen die het hebben gehad is één manier daarvan. Dus vandaar dat ik hoop dat die zakjes van mij daar ook in meehelpen. Het opzetten van een testcentrum voor een uiteindelijke getijdencentrale bij de Gevelingendam lijkt stil te komen liggen. De ontwikkelaar komt 9 miljoen euro tekort en heeft tijd nodig om financierders te overtuigen van de haalbaarheid van het project. Het testcentrum zou eigenlijk 2 jaar geleden al opengaan, maar er waren toen financiële problemen waarbij enkele investeerders en aandeelhouders zich terugtrokken. Om nu toch te starten is dus 9 miljoen euro nodig. 7 miljoen voor de afbouw van het centrum en ruim 1,5 miljoen voor de aanschaf van eigen turbines. Met die turbines wil de ontwikkelaar naast het testen en demonstreren van turbines van anderen energie produceren en verkopen. Een 38-jarige Pool die een 24-jarige fietser in Vlissingen zou hebben doodgereden, blijft in voorarrest. Dat bleek tijdens een voorbereidende rechtszitting. Het ongeluk gebeurde tijdens Nieuwjaarsnacht 2 jaar geleden. De Pool zou de fietser hebben geschept, doorgereden zijn en verderop uit de bocht zijn gevlogen, waarbij hij zelf ook zwaar gewond raakte. De verdachte zegt zelf dat hij niet achter het stuur heeft gezeten en dat hij zich weinig meer herinnert van de gebeurtenis. Het voorarrest is verlengd omdat de vrees bestaat dat de man de benen neemt. Hij is ook in andere landen al in aanraking geweest met justitie. De echte rechtszaak moet in mei beginnen. De zeearend die u hier ziet krijgt samen met de otter, de plevier en de patrijs samen een subsidie van €150.000. Dat heeft de provincie bekendgemaakt. Volgens de provincie zijn deze 4 dieren iconen van de Zeeuwse natuur. De €150.000 gaan naar het behouden en versterken van de 4 diersoorten in de provincie. Het UWV wordt overspoeld door mensen die een WW-uitkering aanvragen. Dat blijkt uit de eerste Zeeuwse coronamonitor die woensdag is gepubliceerd. VNO-NCW is een van de organisaties die meewerkt aan de coronamonitor. En zij sprak met veel bedrijven. De verschillende sectoren hebben momenteel op verschillende manieren last van de crisis waar we toch echt in zitten. Wel, de gemene deel is wel de zorg voor cashflow, zoals we het noemen. Gewoon geld om rekeningen te kunnen betalen, omdat opdrachten wegvallen. Soms het hele werk wegvalt voor een onderneming. En daarmee de mogelijkheid om salarissen te betalen en andere rekeningen te kunnen voldoen. Er zijn maatregelen genomen en daar zijn we echt heel blij mee. Maar die moeten nog uitgevoerd worden. En of die de nood helemaal kunnen ledigen, dat zal de toekomst leren.
En een biotechnisch bedrijf uit Goes zegt een test te hebben ontwikkeld waarbij het aantal beschikbare coronatesten flink kan worden opgeschroefd. Minister Hugo de Jonge wil het aantal testen verhogen naar minimaal 16.000 per dag. Maar volgens MBS uit Goes kan dat met hun test worden verhoogd naar bijna 23.000. Het idee voor deze nieuwe test is van de week ontstaan en de afgelopen dagen uitvoerig getest. Strandexploitatie Veren heeft huurders van de strandhuisjes uitdrukkelijk verzocht om de huur van 2020 toch te betalen, ondanks het verbod op het gebruik van de huisjes. De overheidsmaatregelen vanwege het coronavirus hebben grote financiële gevolgen op de organisatie van de strandexploitatie. De huurders van de huisjes, waaronder particulieren en strandpaviljoenhouders, zijn not amused over het verzoek en hebben een gesprek aangevraagd met strandexploitatie Veren. Achter de deuren van de Zeeuwse ziekenhuizen ADRZ en Zorgzaam is zo'n beetje een militaire operatie gaande. De ziekenhuizen treffen voorbereidingen om maximaal op te schalen om klaar te zijn voor grotere aantallen coronapatiënten. Deze kamer op de cardiologieafdeling krijgt een andere bestemming, want hier komen intensive care bedden te staan. En ook bij oncologie vindt zo'n verschuiving plaats. De interne verhuizing heeft één doel. Wij gaan naar maximaal 36 bedden. Dat hebben we de afgelopen weken ook uitgerekend en bekeken hier in huis. We zijn nu met de voorbereiding bezig. Dat betekent dat we personeel moeten gaan roosteren. Dat betekent dat er apparatuur moet komen en alle andere voorzieningen die we nodig hebben om met die 36 bedden aan de slag te kunnen. Dit is de intensive care afdeling van het ADRZ zoals die nu is. Als er moet worden uitgebreid, komen er eerst 24 IC-bedden. Pas als het echt niet anders kan, worden dat er 36. Want dat hoge aantal heeft gevolgen voor de kwaliteit van de zorg. We zorgen natuurlijk zo goed mogelijk voor die patiënt. Maar iedereen kan zich voorstellen dat als je van 12 naar 36 bedden gaat, dat er dan wel wat gebeurt op die afdeling. Op dit moment liggen er 21 mensen in het ziekenhuis bij wie een coronabesmetting is geconstateerd. 10 van die mensen liggen op de intensive care. En het gaat vooral om ouderen en om mensen met onderliggend lijden, zeg maar een andere ziekte. In die zin is het heel erg druk op de IC, zoals dat in meerdere ziekenhuizen is landelijk. Maar het is zeker beheersbaar. We verwachten eigenlijk wel dat binnen onze regio er de komende 2-3 weken wel een grotere toestroom gaat komen. Thuiswerken is in sommige beroepen onmogelijk, zo ook voor rijschoolhouders. Die zitten nu werkloos thuis. En ook alle mensen die rijlessen aan het volgen waren, zij kunnen ook niet verder. Dit is Fred Blommaert. Hij heeft een rijschool in Goes en is 2 weken geleden al op vrijwillige basis gestopt met lesgeven. Ik voelde me niet meer op gemak en ik was ook angstig in de auto. Bang voor een besmetting van de coronavirus en ik wou de veiligheid toch op de eerste plaats houden. Blommaert is blij met de maatregelen die het kabinet heeft genomen, al hebben die grote gevolgen. Dat scheelt zeker op jaarbasis tienduizenden euro's wat wegvalt. We hebben wel een noodpakket, daar kunnen we gebruik van maken. En ja, het is maar een pleister op de wond en het is niet veel. En hopen dat het niet lang gaat duren. Dat we zo weer aan de slag weer kunnen. Het feit dat er geen les kan worden gegeven heeft ook voor de leerlingen consequenties. Zoals voor Viet aan Lee. Ik zou binnenkort eigenlijk examen doen, maar dat wordt nu uitgesteld. Dat is ook wel erg jammer, want ik had eigenlijk gehoopt om deze zomer misschien nog te kunnen rijden. Maar dat gaat nu helaas niet door. Snap je het? Ja, ik snap het wel, want in een auto kan je onmogelijk 1,5 meter afstand houden. Dus ik snap wel dat alle lessen zijn uitgesteld. De provincie Noord-Brabant biedt excuses aan voor de onrust over het opkopen van agrarische bedrijven, zoals in Kerkwerve. Vooraf daarover overleggen kon niet door tijdgebrek, zegt de provincie. Brabant koopt bedrijven buiten de eigen provincie op en sluit ze vervolgens om stikstofregels te omzeilen. Brabant betreurt de ophef en benadrukt dat het om bedrijven gaat die toch al niet meer actief waren. Maar er zijn inmiddels wel kamervragen gesteld over de kwestie. En waar we een paar weken geleden nog vol van waren, is nu helemaal weggezakt. De marinierskazerne. Maar het dossier ligt zeker niet in een la. Adviseur Bernard Wientjes werkt stug door aan een miljoenencompensatie voor Zeeland. Het was de bedoeling dat oud-werkgeverstopman Bernard Wientjes deze maanden met veel partijen om de tafel zou zitten om te praten over compensatie voor de marinierskazerne.
Maar om de tafel zitten, dat moet dus nu digitaal. Normaal gesproken, zeker in dit soort moeilijke dossiers, emotionele dossiers, ben je dicht bij elkaar, kijkt elkaar diep in de ogen, slaat er nog armen om elkaar heen. Dat is allemaal weg. Komen die emoties een beetje door het schermpje heen? Zelfs via internet zijn de Zeeuwen meer dan goed in staat om echt te vertellen waar het om gaat. Waarover ze teleurgesteld zijn, wat ze als mogelijkheden zien, wat als kansen zien. Het is lastig, maar het kan wel. De Zeeuwen zelf hebben al tegen premier Rutte gezegd dat ze honderden miljoenen, zo niet 2 miljard euro compensatie willen. Nu de mariniers en hun gezinnen hier de komende tientallen jaren niet komen wonen, werken en recreëren. Wientjes moet dus voor de zomer met een behoorlijk pakket compensatiemaatregelen komen. Maar misschien heeft het kabinet nu met de coronacrisis en een dreigende recessie wel andere zaken aan zijn hoofd dan compensatie voor een marinierskazerne. De sfeer waarin ik opereer, corona, emotie, economische recessie, is natuurlijk een andere dan ik verwacht had. Maar ik maak me er geen zorgen over. Ikzelf, maar ook mijn Zeeuwse collega's zorgen er echt voor dat dit dossier niet wegglijdt, onder andere dossiers. Minicampings willen geld van het Rijk vanwege de coronacrisis. Nu vallen ze nog buiten de hulpregelingen. De Stichting Vrije Recreatie heeft een Zeeuwse camping-eigenaar gevraagd om het voortouw te nemen en in Den Haag om steun te vragen. En als dat dan lukt, kunnen andere minicampings zich daarbij aansluiten. Wel al goed nieuws voor andere toeristische bedrijven in Zeeland, want er is een voucherregeling in het leven geroepen. Bij dit systeem krijgen toeristen een tegoedbon, waardoor hun uitgestelde vakantie op een later moment alsnog doorgaat. Wanneer toeristen hun vooruitbetaalde vakantie allemaal moet worden terugbetaald, dan komen veel hotels, vakantieparken en campings meteen in de problemen. Uit onderzoek blijkt dat het omzetverlies voor de toeristische sector in Zeeland al 220 miljoen euro bedraagt. En de Noord-Hollandse gedeputeerde Jack van der Hoek wordt de nieuwe burgemeester van Schouwen-Duiveland. Hij is door de gemeenteraad van Schouwen-Duiveland voorgedragen als opvolger van burgemeester Rabelink, die na 11 jaar met pensioen gaat. Van der Hoek is van D66 en is geboren en getogen in Den Haag. Voordat hij gedeputeerde werd, was hij 6 jaar wethouder in de gemeente Uitgeest, waar hij nu nog woont. En daarvoor werkte hij bij enkele gemeentes en ook het Amsterdamse Historisch Museum en de Nederlandse Veiligheidsdienst. En we proberen u thuis in deze coronatijden toch ook de lichtpuntjes te laten zien. Het zorgpersoneel van het ADRZ uit Goes werd gisterochtend getrakteerd op allerlei zelfgemaakte Molukse hapjes. Deze Molukse familie uit Oost-Soeburg stond er de afgelopen 2 dagen voor in de keuken. Oh, en netjes per stuk verpakt. De familie kreeg deze week het plan om iets te doen voor het personeel van het ADRZ. Ze hebben er veel werk aan gehad, maar dat vonden ze niet erg. Met dit initiatief wil de familie laten weten dat ze aan het personeel denkt in deze moeilijke tijden. En we laten u regelmatig dronebeelden zien van alle Zeeuwen die al het zorgpersoneel en ook andere mensen een hart onder de riem proberen te steken. Tot zover het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Kijk morgen om 12 en ook om 4 uur 's middags naar de documentaire De Paardenmeesters van IJzerdijken over de bekende dierenartsenfamilie Van der Vijver. En dan ziet u mij daarna om 6 uur weer terug met het nieuws. Heel graag, tot dan.